Kom eens hier. Lekker spelen. Duidelijk duurt Als die rat zou willen, sprong hij hier zo van de tafel. Ja. Dadelijk ligt hij op van de tafel. Oh, kijk hem. Pukkie niet, want hij is lief. Puk, zachtjes hè. Dadelijk heb je die hond helemaal thuis een jankje. Dat hij naar die rat wil. Dus hier de hele tijd die kon omhoog gaan van die rat. Die kont gaat echt omhoog. Dadelijk hangt hij op zijn rug. Nee, Nee, dat is een Elvis. poepertje, dat is vies. Vies. Kusjes, hè? Die rat is helemaal nat. Nee, hoor, dus. Pukkie, ga je mee naar huis? Nee, ik wil hier bij die rat blijven.